heb al een tijdje niet meer op toneel gestaan, omdat ik het te druk had met andere dingen. Dat ik daar wel begonnen ben, daar zit wel mijn liefde ook. Gewoon en dat repeteren en uitzoeken op een plek als dit is, ja, het is heerlijk. Ik vind het fantastisch om dat weer eens te doen. Nou, laat ik vooropstellen dat ik het heel fijn vind om hier te zijn. Ik vind Maastricht in de zomer echt, denk ik, de beste plek op aarde, zo ongeveer. Ik weet het, ik zeg het een beetje opgeschroefd, al in de vierde zin doet de dood haar intreden, maar... Ja. Ik verwacht sowieso ook een prachtprestatie door het orkest. Het zijn jonge mensen en ik moet zeggen, daar wordt heel erg goed gemusiceerd. En het is natuurlijk samenwerken met fantastische artiesten zoals Frank Lammers, Seve Hermans. Ja, ik denk wel dat het een heel erg leuke samenwerking gaat zijn. Ik ben benieuwd naar hoe dat het uiteindelijk gaat zijn op het concert zelf. Maar ik kijk er erg naar uit. Bij dit verhaal is er een link met de heiligdomsvaart. Had je daar al eerder van gehoord? Nee. Vind je het dan leuk om daar een deel van te mogen zijn? Dat weet ik nog niet, want dat moet je me achteraf vragen. Maar vooralsnog gaat het goed.